Zo. Nou, ik ga straks een liedje zingen. In het Perzisch. Dit is een gedicht van Iraanse dichter Sohrab Seberi. Hij was eigenlijk een schilder. Maar hij schreef ook gedichten en in Iran krijg je veel meer waardering als je dichter bent dan een schilder. En wat het tegenovergestelde is in Nederland, blijkbaar. En hij was een mysticus en een spiritueel mens. Allerlei dingen waar ik een hekel aan heb. Maar hij schrijft prachtige gedichten. En zijn kijk op God vind ik ook veel mooier dan gemiddelde religieuze kijk op het fenomeen God. Hij ziet God niet als een hogere macht, maar als een veel eenzamere wezen dan wij. Want wij zijn met zoveel en hij is in zijn eentje natuurlijk. Ga je eens even stemmen? Horen jullie de gitaar wel? Oké. Het staat achter de speakers dus. Maar goed, voordat ik een liedje doe, is even iets anders. Wat er precies gebeurd is mij een raadsel. Ik weet alleen dat er een man was die iets zei en een andere man zei iets terug en een andere man was beledigd en een vrouw was boos en een kind rende heen en weer en een groepje was ergens trots op en een andere groep was gekwetst en een paar jongeren waren laconiek en daar was weer een oude man boos over. En een vrouw begon te schreeuwen en een man begreep er niks meer van en een paar mensen zongen iets, maar dat vonden een paar andere mensen vreselijk. En een paar andere mensen maakten een grap daarover waarbij een man huilde en dat was niet oprecht, zeiden de andere mensen. En iemand die nergens mee te maken had, werd nadrukkelijk verzocht om zijn excuses aan te bieden. En een meisje vond dat onterecht en een paar andere mensen vonden haar onredelijk. En een man analyseerde dat, maar dat was waardeloos volgens een andere man die tot rust en vrede riep. Vlak voordat hij bekogeld werd door een man en een vrouw die een beroep deden op een bepaald recht dat ooit bedacht was door mensen waar zij eigenlijk een hekel aan hadden. En toen gooide iemand met een voorwerp waardoor een andere mensen geschokt reageerden, waardoor de andere mensen weer deze geschokte reactie flauw en kinderachtig vonden. En toen gingen ze aan tafel en dronken ze een drankje en begonnen ze te lachen en te dansen en vertelden ze elkaar sterke verhalen, totdat zij op een gegeven moment elkaar de schuld aan alles en nog wat maakten. En iemand die een zeer dubieuze opmerking maakte, daar waar sommige mensen om duidelijkheid smeekten. En dat was dan weer de reden voor sommige anderen om antwoorden te verzinnen op de vragen die niet gesteld waren. En toen gingen ze dood. Maar wat er precies gebeurd is aan mij nog een raadsel. ناتومی پایی و نکو میوه این باغ اندوه گو به تراوت غم تشنه سبوی تو افتد گمار بوی تو این بیچه که شوق آبشته سیرابش کن آن کودک ترس قصه بخوان خوابش کن این ناله هوش که از ساقه به چین پر شد بشود چشم خدا تر شد بشود و خدا از تو نبالاتر
هستی ها یک بین پیدا نه پنهان بین بالینی سایه تو پروازی هست کس نیست رشته آوازی هست پشواکی رویایی در زد و رفت شرکویی رازی بود در زد و رفت اندیشه کاهی بود در آخر ما کردن تنهایی آبشخور ما کردن این نابروان ما ساده تری این سایه افتاده تری نه تو می پایی و نه من